Pieter en Natasja, de eerste aflevering zit erop. Hoe ging die voor jullie? Ja, best wel goed. We zijn heel blij met de dans. En in de dans zelf ook. Echt wel plezier gemaakt. Dus een fijne ervaring. Ja. Natasja, hoe is het voor jou? Hoe leerling is Pieter? Hij is fantastisch, echt waar. Hij werkt keihard. En ik zie ook de... Ik bedoel, dat weet natuurlijk niemand anders. Maar ik weet dat hij een enorme vooruitgang heeft geboekt. Dus waar hij vandaan kwam en waar hij nu is, is echt super. Ik ben echt super trots. Daarom dat ik ook zo blij ben. Want ik weet inderdaad ook zelf waar ik van kom. Ik ben echt een plank eigenlijk. En ja, om nu al dit te kunnen dansen, ja, gelijk ze zegt, een enorme progressie. En daar ben ik heel blij mee, om dat te kunnen tonen hier. Ja. De jury was op zich ook niet negatief over jouw prestatie. Nee, ze waren best positief. Ja, voilà. Ja. Maar het vertaalt zich voorlopig nog niet in punten. Nee, jammer genoeg niet. Ja? Nee. Dat is natuurlijk wel jammer. Denk je dat je daarom volgende week met een kleine achterstand start? Of? Ja, we starten dus inderdaad met een kleine achterstand volgende week. Maar ja, volgende week kan alles draaien en dan gaan we zien. We gaan sowieso alle werkpunten die ze gegeven hebben meepakken. En zoals Natasja zegt, we werken heel hard, dus we gaan dat allemaal meepakken en erin steken. En dan gaan we volgende week eens heel mooi laten zien gewoon. Ja. Welke dans wil jij zeker doen in deze competitie? Wat ik zeker wil doen? Goh, ik heb altijd hip-hop gezegd of zo. Freestyle, die dingen, dat vind ik wel heel cool. Ik weet niet of ik het goed zou doen, maar ik zou dat wel cool vinden om te kunnen doen. Dat zijn de voornaamste, denk ik. Ja. Natasja, wat zou jij hem nog willen leren? Welke dans, denk je, dat is echt iets voor Pieter? Ik denk eigenlijk dat misschien een tango eigenlijk wel heel tof zou zijn om met Pieter te doen. Passer dobbelen lijkt me ook heel tof om met jou te doen. Freestyle zou ik ook graag doen en ik zou ook heel graag modern met hem doen. Dus er staat eigenlijk nog veel op de plan, Pieter. Dat betekent dat je nog heel lang, dat je nog heel lang moet meedraaien. Hè? Ja, we zullen het zien hè, wat dat gaat geven. We hopen sowieso dat we volgende week doorgaan. En dan gaan we verder zien. Dus we zien wel.